Hele goede morgen. Ik en mijn bakkie hebben lekker uitgeslapen. Weer voor de eerste keer in een lange tijd. We zijn echt gezellig, leuk samen wakker geworden. Echt verlicht. Hé, schat? Mijn bak loopt heel even in de winkel. Daar had ik even verse broodjes. Zet ik even eitjes op. En even leg ik op tafel, gaan we even saampjes ontbijten. We hebben vandaag een superleuke dag. Dus we gaan vandaag lekker genieten saampjes. En lekker feesten. En we hebben heel de week hier naar uitgekeken. Ik was gewoon een beetje zenuwachtig. Maar vandaag gaan we echt superleuke dingen doen. Ik hoop wel dat jullie ons een beetje gemist hebben. En er zijn veel dingen gebeurd. Er komen echt nog wel video's online dat ik het daarover ga hebben. Maar mijn hoofd stond er ook gewoon even niet naar om veel video's op te zetten. Maar ik ben er weer en we gaan het gewoon weer lekker oppakken. En ik heb jullie ook al gemist. Dus Kom eens even hier. Heb jij ze ook een beetje gemist? Tuurlijk heb ik iedereen gemist. Nou, gelukkig. Lekker roast beef. I really like it. Zo, ik heb even mijn haar gekruld. Dat het er weer een beetje mooi uitziet. Ik heb het gisteren laten verven. Kijk. Echt een hele mooie kleur. Het is een beetje te lang om te laten zien. Maar het is echt heel erg mooi. Kijk. Ik ga nu eventjes mijn wenkbrauwen doen. En even opmaken. En dan ben ik klaar. Dus dat ga ik nu even allemaal doen. Ik heb echt een heel leuk shirtje aan. Met hier van die knoopjes. En een beetje van die rafeltjes. En dan heb ik een mooie kous aan met charitels. En aan de achterkant van mijn benen heb ik van die mooie strikken. En dan heb ik een leren rokje aan. En dan mijn boots. Dus ik zie er echt wel heel erg leuk uit. En dan gaan we lekker weg samen. Hallo iedereen. Wij gaan lekker samen naar een hotel. Gaan we lekker genieten. We hebben een hele grote box bij. Kijk. Een JBL box. Die gaat lekker mee. We hebben een hele koffer bij met allemaal leuke dingen. Oh, spannend. Hebben jullie erin gepakt? Ja, hier heb ik hem. Oké, en dan. En we gaan dit weekendje gewoon even samen doen. Lekker genieten samen. Veel tijd voor elkaar. Ja, even lekker samen. Even lekker samen. Dus we gaan nu lekker naar Hotel van de Valk in Leiden. We hebben een Afrika suite, dus. Gaat helemaal goed komen. Nou, super gezellig. Natuurlijk dat mijn haar ook weer een stuk lichter is. Mijn haar is ook weer een stuk lichter. Heb ik mooi laten verven bij Sherry. Ik was vorige keer bij een andere kapster. Dat was ook wel goed, maar het liep gewoon heel erg terug naar dat warme. Het was gewoon best wel oranje geworden. Waardoor ik gewoon mijn haar weer moest verven en ze had geen tijd. Dus ja, dan is de keuze snel. Ik ben echt wel super blij mee. Het ziet er echt heel leuk uit. Het ziet er echt zacht uit. Wat vind jij van mijn haar, schat? Ik vind het heel mooi. Vind je het mooier dan wat ik had? Ik vind het heel mooi, ja. Ja? Beter. Beter? Ja. Maar ik moet niet blonder, hè? Nee, zo is het mooi. Zo is het mooi. Ja, mijn bak die wil wel dat ik hier het donkere hou gewoon. Maar wel dat lichte er doorheen. Dat vindt hij wel mooi. Maar hij wil niet dat ik helemaal blond ga. Dat vindt hij echt niet mooi. Lachen we. En dat je toch nog steeds blij met je tanden? Zeker. Ja, ik ook. Ja, echt mooi. Ultra wit. En nu heb ik lipstift op en nu zijn ze gewoon nog witter. Maar ze zijn wel wit hoor. Maar je went eraan, hè? Ja, we zijn lekker zonnebank hier, dus ze zijn helemaal wit. Ja, maar jij bent echt bruin. Ik ben ook een paar keer onder de zonnebank geweest, maar ik ben toch minder bruin dan de bak. En ik ben drie keer gaan rijden, twee keer.
ik het schoon. Ik kan niet alles hebben. Oh, dat is niet eerlijk. Maar jij bent buitenlander, dus jij speelt voor alles. Ja? We staan lekker in de file. Jee, super leuk. Stresskip? Ik ben geen stresskip. Nee? Oké. Ik ben altijd zo gewoon door zenuwachtig. Ja, gewoon stresskip. Zin in leien. Weet je waarom je zulke files hebt? Omdat het spitsuur is. Omdat mensen niet doorrijden. Oké. Ja. Ja. Ik haat. Is dat het? Ja, ik haat mensen op de weg. Ze kunnen allemaal niet rijden. Ze rijden allemaal niet door. Kijk, het is al een uurtje groen. Dus ze rijden allemaal niet door. Ik denk dat jij gewoon verkeersleider moet worden. Hoe? Nou, het is beter voor de wereld dat dat niet wordt. Want dan heb ik heel veel bekeuringen. Heel veel. Ik deel ook uit. Ik pak iedereen zijn rijbewijs af. Ja, echt. Kijk, jij ook. Je bent ook niet op. Ja, sorry, als ik naar rechts kijk, dan niet voor me kijken. Zulke mensen kan je toch... Ja, ik ken er niet zo goed tegen. Je mag niet in Nederland van rechts inhalen. Wat doen mensen? Van rechts inhalen. Vinden ze het vervelend dat je invoegt op rechts? Hij doet het nog normaal. Ik doe het niet normaal. Ik voeg gewoon in. Als jij daar rijdt, vervelend. Jouw probleem. Meen ik serieus. Echt? Huh? Ja. Zo, ja, je gaat klokken. Ja, gelijk. Gelijk op de feest. Ja, ik kan niet handelen. En weet je wanneer ik ook echt boos word? Als je dat bijvoorbeeld doet. En je rijdt met en je baan. Je moet zeg maar naar rechts. Dus je baan die houdt ermee op. Je moet invoegen. Ja. En ik zit met mijn kind in de auto. En er is een of andere halve piep op een vrachtwagen. Die gaat blijven gewoon lekker even zo. Lekker even hard als mij rijden, weet je wel. Of nog harder zelfs, die denken van, jij kijkt maar aan het eind, jij rijdt maar de boom in. Ah, sorry, ik ken het er mij echt niet in. Je zal maar een ongeluk met me krijgen, weet je wat dan gebeurt? Is die dit? Is die dit? Niet dat hij dit is, maar dan heb je wel een flink hartig woordje met me te bespreken. Ja? Hartig? Ja. Oh, hartig. Ja, maar jij denkt dat ik het niet meen, maar ik weet het. Ja, ik weet hoe je bent. Ja? Ja. Ik weet het. Ik heb er echt zin in, maar ik ben zenuwachtig. Maar zenuwachtig voor wat? Ja, dat weet ik ook niet zo goed. We gaan het superleuk hebben, daar ben ik zenuwachtig voor. Oh, ja. Weet je wat ik vroeger altijd had? Nou? Als ik iets leuks ging doen of ik ging logeren of spannend, dan kreeg ik het hoofdpijn. En ben jij het een beetje zo? Oh, nou, volgens mij heb jij al heel ochtend hoofdpijn. Ja, dat is nu wel echt hoor. Oh. Ik heb een beetje nagedroomd, hè. Oh ja, vertel je droom eens. Nee, hoef ik niet te vertellen. Dat is geheim. Nee. Hij had gedroomd dat ik... Nee, niet vertellen. Oh. Nee, dat hoeven ze niet te weten. Oh, nou, in ieder geval, het was een droom. Een hele nare droom. Niet fijn. Hij pakte me twee keer achter elkaar vast. Hij dacht, ik met jou zoveel van jou. Ja, het is dromen zijn me droog. Maar als ik wakker word, dan lig je alleen er nog. Lief. Zo lief. Zo lief. Ik ben heel lief, ik weet. Ik ben een lieve jongen. Ja.
Heb je vloggen wel een beetje gemist? Ik? Ja. Nee, hè? Het is niet dat ik er echt aan gedacht heb of zo, nee. Ik heb het wel gemist. Ja, dat snap ik. Ja? Ja. Zo. Beetje warm hier. Ja. Hoezo snap je dat? Ja, dat is gewoon ding met vloggen. Destiny van de vlog. Dit is de real destiny van de vlog. The only one. Ja, sorry mensen, ik heb geen standaard hier zo in de auto. Ja. We hebben echt de laatste tijd veel feestjes gehad ook. En zijn echt veel met andere mensen geweest. En we hebben eigenlijk helemaal niks meer samen gedaan. Nee, veel werken. Ja. Druk. Ja, en toen zei mijn bak van, zullen we samen lekker even naar een hotelletje gaan? Toen dacht ik van, dat is best wel een goed idee. Het is ook al lang geleden dat we zo samen uit hebben geslapen. Ja, uit hebben geslapen. Jij ging me wakker maken weer. Ja, ik was wel om 6 uur al wakker, maar... Hij ging me wakker maken. Hij deed alsof het 12 uur was. Ja, zo voelde het wel, ja. Hij had weer een nare nachtmerrie. We wilden weer even bespreken. Even kroelen. En toen was ik wel weer moe, ja. Na 2 keer kroelen. Toen hebben we weer even lekker geslapen tot een uurtje of... 1. Half 1. Ja. Ja, maar... We hebben het wel echt leuk gehad de afgelopen dagen. Maar een week geleden of zo waren we ook samen thuis. Alleen en dan was het ook wel echt super leuk. Vorig weekend. Ja. Ja. Zeker niet verkeerd, hè? Toen wisten we gewoon eventjes van we moeten eventjes tijd voor elkaar gaan maken. Nou, want dit is wel heel leuk, hè? Laat slapen. Ja. Dat is een goede avond. Maar wacht voor het echt niet. Kijk, hier heb je weer een gremlin hier naast ons. Die laat ons er weer niet tussen. Wauw, zulke mensen wil je echt. Kijk, ik had hem al lang, hè, al lang opzij gegooid. Ga even weg met je hoofd. Nee, rij gewoon. Ja, als jij ervoor zit, dan zie ik ook niks, hè. Ze moeten hem er één keer tegenaan zetten. Kattenkop. Hier bij Badder. Lessen bij Badder. Niet leuk? Nee. Mag ik kogel? Nee. Lief. Ja, heel lief, hè? Ja. Als je weggaat, heel lief. Ja, ik ben gewoon zenuwachtig. Je vraagt niet de dingen aan me. En je doet heel langzaam ook. Ja, als ik me moet scheren, dat kost enige tijd en dat weet je. En dat weet je nou al, want we gaan nu al een tijdje, hè? Ja. Dan weet je dat ik daar gewoon even mee bezig ben. Ja, maar ik vind gewoon, je bent langer bezig dan mij. Ja, nee, als ik alles moet scheren, wel ja. Ja, nou... En als ik eerst naar de winkel lekker ontbijtje voor ons haal, wel ja, als jij al gaat douchen, hè? Ja. Ja, ga douchen. Jij was nog gewoon thuis. Toen jij wegging was ik al klaar met douchen, hoor. Dus ga nou niet dat de schuld geven, meneertje. Ja, maar toch moest ik weg. Ja. Ja, even boodschappen halen. Lekker ontbijtje voor ons. Kost ook wat tijd. Nee, je was weer te lang aan het douchen. Helemaal voor niks. Nee. Je was een uurtje aan je ballen aan het draaien. Ik was me aan het scheren alles. Nee. Ja. Ik heb een tijdje in de spleet gekeken wat je aan het doen was in de douche. En je was de hele tijd lekker onder de warme douche. Lekker aan je ballen aan het friemelen. Nee, dit is niet waar. Want ik was gewoon aan het scheren, hoor. Dus ik weet niet wat je nou... Ja, je lult uit je nek. Je lult uit je nek. Ja. Oh. Ja. Zo lief. Het is wel echt overal file. Lijkt toch. Daarom sturen we ons de andere kant langs. Ja, maar ik ga niet door heel Den Haag rijden. Ik heb wel sowieso niks met Den Haag. En als ik daar nog heel helemaal doorheen moet rijden, dan ben ik overspannen als ik aankom. Ja, dan ben je af voordat we weggaan. Dat is helemaal niet waar.
Jij maakt mij overspannen. Je moet zweten. Je doet zo stoer, maar vanochtend zet je me 2 keer wakker te maken dat je een adem had gehad. Ik weet niet dat je een adem had gehad, maar ik heb misschien een beetje, maar je was al wakker, je bent zelf wakker. Ja, door jou, omdat je de hele tijd vervelend aan het doen was, daar word ik wakker van. En als jij je ogen opent, open ik ook mijn ogen, want we zijn soulmates. Ja, voel je dat? Ja, ik voel dat. Ja, dat is wat je leuk toch? Ja? Super fijn. Ben je me niet zo? Super fijn. Ben je me niet zat? Nee, ik ben jou nooit zat. Nee? Moet je wel af en toe achter de hang plakken, man. Waarom dan? Hoort er buiten komen. Maar ik ben toch hartstikke lief. Ik ben zo lief. Ik ben toch lief? Ik ben heel lief. Ik wil jou soms ook wel achter de hang plakken, hoor. Ik vind jou echt vervelend. Ik is zo'n stond vervelend, zou je. Ik kan niet zonder mij, man. Dat weet ik zeker. Jij gaat zwaar huilen. Hard huilen, hè? Weet je wat jij gaat doen? Jij gaat een vlog maken. Ga je wel neerzetten op een bak als Gary. Ga je dan een nieuwe vlog doen? Ga je zeggen ja. Lieve Des, als je dit ziet, ik mis je echt zo erg. Je bent echt mijn everything. Kom alsjeblieft bij me terug. Ik denk dat gelijk aan Eli. Eli doet ook soms zo, hè? Ja, zo nep. Ja, nep huilen. Nep huilen. Eli kijkt ons soms aan en doet hij zo. Met lachen er doorheen, hè? Hij is zo stout. Als hij dan weer even bij zijn vader is, dan mis ik hem wel weer erg, hè? Dan wil ik wel weer eens een kleine kip in een keer ruiken doen. Jij ook, hè? Ja, Eli noemt mijn bak nu gewoon papa. Papa, als ik niet luister en ik lig in bed, dan hoor ik hem dat hij een paar keer mama geroepen. En dan hoor ik ineens, papa, en dan komt mijn pakjes die helemaal blij. Hè? Nou, zie Ibrahim's vader. Kleine baby. Kleine baby. Geen kleine baby meer. Hij is een grote jongen, hè? Stoute baby. Stuiter Pepe. Hij is een peuter nu toch? Hè? Huh? Hij is toch een peuter? Een peuter? Ja? Weet ik niet. Vanaf 2 jaar ben je voor mij een peuter. Een peuter? Ja. Ben je dan geen baby meer? Hij is geen baby meer. Stuiter peuter. Stuiter peuter! Stuiter peuter, Eli! Oh, zo lief. Ik mis hem echt, hè? Kijk eens. Huh? Kijk eens. Een meisje vanaf 2 jaar. Ja, ik geloof je. Stuit de peuter. Als hij niet thuis komt, wat ga je dan tegen hem zeggen? Stuit de peuter. Dat klinkt niet. Stuit de baby. Klinkt beter. Ja, maar hij is geen baby meer. Je moet hem nu wel stuit de peuter noemen. Stuit de peuter. Zeg eens stuit de peuter. Stuit de peuter. Stuit de peuter. Loki, hij is stout op het. Zouden wij nog verliefd zijn over 50 jaar? Ja? Denk je dat? Ja. Soms ben ik wel bang, hè? Dat ik het dan zo leuk met je heb en dat ik dan zo gek op je ben, dat het dan ineens over kan zijn. Dat is toch met alles zo staat. Ja, maar ik ben echt heel erg verliefd op jou. Verliefd? Verliefd op mij? Verliefd? Nee, maar snap je wat ik bedoel? Ja, ik snap je. Hebben meer mensen dat? Of heb ik dat alleen? Volgens mij hebben meer mensen dat, toch? Heb jij dat soms ook wel? Of niet?
Alleen vanochtend had je dat. Ja, vanochtend. Een beetje nauwe droom, hè? Nauwe droom. Ben je maar eerlijk, heb je dat ook zondag thuis? Ik ben er niet, zo mee bezig eigenlijk. Ja, ik ben ook niet zo op gefocust. Jij bent er meer op gefocust. Je gaat over door blijven malen. Ja, maar... Omdat ik dat misschien in mijn vorige relatie gehad heb. Ja, snap ik wel. Dat ik gewoon zo bedonderd ben en ik gewoon bang ben... dat ik nu weer zo happy ben. Ik hoef geen andere man. Echt niet? Ik wil echt niet weer opnieuw daten en opnieuw iemand leren kennen en opnieuw met iemand alles opbouwen. Dat wil ik niet. Ik wil gewoon met jou blijven tot ik oud ben. Oud en versleten. Ik wil gewoon met jou samen naar het bejaardentehuis gaan, weet je wel. Om heel het bejaardentehuis op stel te zetten. Soms ben ik daar wel een beetje onzeker over. Dat ik, kijk, ik heb het hartstikke leuk met hem en ik leef nu eigenlijk pas. Dat deed ik hiervoor niet. Ik ga naar feestjes met hem, ik doe alles met hem. We laten elkaar vrij in alles, weet je wel. We vertrouwen elkaar 100.000%. We houden superveel van elkaar. We hebben de gekste lol met elkaar. Als we samen zijn, vervelen we ons geen moment. Wat ik met hem heb, heb ik ook gewoon met vrienden, weet je wel. We zijn ook gewoon... partners, maar ook gewoon vrienden. Ja. En ik ben dan gewoon soms zo bang dat het dan ineens over kan zijn, weet je wel. Dat dan, ik weet niet, dat er iets kan gebeuren of zo. Soms als je aan het werk bent of zo, weet je wel, als ik zo hoog op het dak, ben ik gewoon bang. Dan ben ik weer helemaal low. Komt goed, schatje. Niet zorgen maken, hè? Nee. Maar hebben meer meiden dat? Of heb ik dat alleen? Ik ben wel benieuwd of meer mensen dat hebben. Gewoon even eerlijk. Zet het even eerlijk onder mijn video. Of meer mensen dat hebben. Dat heb ik af en toe wel eens, weet je wel. Ik denk dat dat niet slecht is als je dat hebt, hoor. Natuurlijk niet. Ik zeg ook niet dat het slecht is. Normaal niet. Wat heb jij bij mij soms wel eens dan? Dat je bij je pijn in je buik kan krijgen of iets? Nou, dat wist je toch vanochtend. Ja, leg het even uit. Ja, ik hoef dat niet uit te leggen. Hij wil zijn zwakke punt niet neerleggen, ik ga stuk. Nee, zien jullie dat? Jullie zagen het, hè? Kijk, hij wordt helemaal naar. Hij krijgt helemaal pijn in zijn buik. Nou, Wak is daarin gewoon een echte vent. Die vindt het gewoon heel erg moeilijk. Want ik kan zeg maar goed over mijn gevoel praten en ook op de vlog. Ik kan zeg maar met mensen gewoon goed over mijn gevoel praten. Omdat ik, ja, ik kan het gewoon makkelijk, weet je. Ik ben het al een tijdje gewend ook. Ik doe het al 4 jaar. Dus voor mij is het gewoon veel makkelijker om over mijn gevoel te praten. En ik denk altijd maar zo. Ik heb gevoel. En elk mens heeft dit gevoel. Je hebt van die schijnheilige mensen die alleen maar heel blij doen. En doen alsof hun geen gevoel hebben. Weet je wel. Maar ik vind het gewoon menselijk. Weet je wel. Ik vind ook wel als je een ander dat kan laten zien. Vind ik ook wel heel knap als je dat kan. Maar ik probeer hem daar doorheen een beetje doorheen te trekken. Want ik zeg ook tegen hem, het maakt toch helemaal niet uit als mensen zien wat je voelt. Dat is toch helemaal niet erg. Maar ik had dat vroeger ook. Ik vond het vroeger ook heel moeilijk om mijn gevoel open te stellen. Omdat mensen weten aan je zwakke plek. En mensen die kwaad willen, kunnen je dan pijn doen. En hij is daar ook wel een beetje bang voor. Maar hij is natuurlijk ook een man. En een man wil... stoer zijn en een man zijn, mannelijk zijn en niet over gevoel praten. Maar ik vind het juist heel stoer als een man dat wel doet, vind ik. Met mij samen, wij hebben altijd echt wel gevoelige gesprekken, weet je wel. En hij heeft ook veel meegemaakt en ik ook. En soms huilen we ook gewoon samen en hebben we echt wel hele gevoelige gesprekken. En wij begrijpen elkaar ook wel en heel veel dingen, weet je wel. Dus dat vind ik wel echt heel erg mooi. Ja, maar dat komt wel goed. En Babak vindt het soms ook wel moeilijk, omdat ik gewoon
superveel DM's krijg ook van mannen ook. En dat vindt hij soms gewoon vervelend. Maar hij hoeft zich daar echt geen zorgen om te maken. Want ik reageer echt niet bij die mannen. En dat zeg ik ook tegen hem. Dan hoef je geen... En hij maakt zich nu ook niet meer zorgen. Maar in het begin vond hij dat gewoon een beetje moeilijk. Maar nu doet hij dat ook niet meer. En schat? Wat? In het begin dat ik DM's van andere mannen kreeg, dat je daar wel af en toe een beetje boos over werd. Ja, tuurlijk. Maar nu heb je dat helemaal niet meer, hè? Ik denk nog steeds wel, rot gewoon lekker op. Maar ja. Ja, maar ik reageer er nooit op. Dus kijk hem aan, end. Maar ik reageer er nooit op. Nee, daarom maak ik me nog niet meer zo druk om. Eerst wel. Ik had net uitgelegd dat je het een beetje vervelend vindt om over je gevoel te praten. Ja, op de camera dat je dat raar vindt ook een beetje. Dat je, omdat ik doe dit al 4 jaar, maar voor jou ook wel. Ja, weet je, ik vind het met mensen die ik ken, vind ik het niet erg. Maar ik vind het wel een beetje, ja, nee, het voelt een beetje vreemd, ja. Ja, maar ik had ook gezegd van als je... Sociaal. Maar ik had ook gezegd van... Als je dat doet, waarderen mensen alleen maar. Want je bent, want gevoelens is gewoon menselijk. Ja, weet ik wel, maar ja. Ik ben ook totaal geen moeilijke prater of zo, maar. Ja, zo op de vlog. Vind ik dat wel een beetje anders. Ja? Ja. Ja, dat is voor mij ook geen dagelijkse kost. Je bent wel, maar ben je er wat meer aan gewend, of? Natuurlijk wel. Dat wel. Ja. Je moet gewoon lekker jezelf zijn. Oh, ik doe niet anders. Ik ben altijd mezelf. Huh? Als je gelijk hebt gegeten. Wat verstop je die box? Wat verstop je die box? Waarheen? Moeten we niet hierheen? Leuk schatje! Ja. Spullen. Echt super leuk. En je hebt trommels. Ik vind het echt wel leuk uitzien. Zo, Babak is eventjes het eten aan het regelen.
Ik heb zelf een zalm, gegrilde zalm besteld. Met lekker asperges erbij. Lekker patatjes. Dus gaan we lekker eten. En dan, als we gegeten hebben, gaat de box aan en dan gaan we partyen tot morgenochtend. Heel veel zin in. En ik vind het ook wel gewoon lekker even samen met mijn mannetje even lekker weg. We hebben echt heel veel feestjes gehad en we hebben echt wel leuke dagen gehad, zeker. En we mogen ook echt niet klagen. Maar we zijn eigenlijk alleen maar weg geweest met anderen. En nu zijn we dan lekker saampjes, weet je wel. Even saampjes, even. Gewoon even lekker met z'n tweetjes. Hey! Heb je alles gehaald? Room service. Lekker. Dan heb ik een mayo. Ik pak even dit. En lekker in bad. Woe! Hallo iedereen. We zijn weer lekker thuis. We hebben echt een superleuk weekend gehad. Het was echt top. Het was echt heerlijk. We hebben er echt van genoten. We hadden dit echt even nodig. Gewoon eventjes saampjes. Omdat we gewoon altijd maar met andere mensen zijn geweest. Eli is ook lekker thuis. Dus ja, mijn bak vond het ook gewoon echt super fijn. En we hebben ook gewoon uren gepraat ook gewoon met elkaar. Gewoon van alles en nog wat. Omdat we elkaar gewoon zoveel moesten vertellen. Omdat we elkaar ja, eigenlijk bijna niet gezien hebben. Dus ja, het was echt heel erg leuk. En nou, laat even weten wat jullie van onze video vonden. Aan een duimpje omhoog. Een reactie en vraag onder onze video. En we zien jullie wel eens in de nieuwe vlog. Doei doei.